Afgelopen vrijdag was het kinderdebat op het gemeentehuis in Venray. Leerlingen van groep 8 debatteerden over verschillende zelfgekozen onderwerpen. Volgens Henk Bisschops, fractievoorzitter van de PvdA, is dat van groot belang. In Venray zijn we eigenlijk bezig via de raadswerkgroep Burgercontact om zoveel mogelijk mensen in ieder geval kennis te laten maken met de politiek. Dan is eigenlijk het kinderdebat het eerste, dan hebben we nog een jongerendebat. Binnenkort is er ook weer een G-debat, dus dan proberen we iedereen eigenlijk te laten zien wat doet de gemeenteraad nou, waar zijn ze wel verantwoordelijk voor en waarvoor niet. En ik denk dat dat heel belangrijk is dat zoveel mogelijk mensen dat weten. 8 scholen deden mee. Basisschool De Kruutwis uit Venray werd uiteindelijk tot winnaar uitgeroepen. Het was heel leuk, maar we hebben het vooral gewonnen omdat we met z'n allen hebben gedaan. En hoe was de voorbereiding? Ik denk gewoon een beetje vertrouwen hebben erin. Ja, gewoon dromen en ja, alles kan waar. Zoals je ziet, ik had het niet verwacht. Ik weet van mezelf dat ik 2 keer op de Bongerd ben geweest. De eerste keer om te introduceren, om te vertellen wat ze allemaal konden verwachten en wat ze moesten doen. En toen hebben ze wat huiswerk gekregen om de stellingen te bespreken. En de tweede keer hebben ze geoefend met hoe doe ik dat dan in de raadzaal, wat moet ik dan zeggen. Dat kon je ook horen, hè? Alle scholen die hadden dat goed voorbereid. Netjes, dank u wel meneer de voorzitter enzovoorts. Nou, en ze deden het hartstikke goed vandaag, moet ik zeggen. De stelling over het vuurwerkverbod deed veel stof opwaaien. Ik was voor de stelling. En waarom? Omdat ik vind dat vuurwerk heel erg gevaarlijk kan zijn. Konden jullie het daar niet over eens worden? Ja, jawel. Alleen het is gewoon, iedereen reageert op elkaar. En voor sommigen is dat heel frustrerend. En dan heb ik het een beetje over mezelf. Ik kreeg zelf best veel reacties erop. En hoe ben je daarmee omgegaan? Ik dacht gewoon meer zo van, ja, dat is jouw mening. En je mag dat denken, maar ik vind de stelling wel heel belangrijk. Dat het besproken wordt. Wat heb je ervan geleerd? Dat je eigen mening heel belangrijk is. Ook het onderwerp kinderburgemeester kwam ter sprake tijdens de stelling. De school die het debat wint mag ook de kinderburgemeester leveren. Verschillende scholen zeiden, ja, maar dat is niet eerlijk. Want als je niet meedoet vandaag, dan mag je ook niet meedoen om kinderburgemeester te worden. Dus ze hadden hele goede argumenten. En ik denk dat we daar zeker wat mee gaan doen. Maar het is niet makkelijk om daar een goede manier voor te bedenken, zodat iedereen deel kan nemen. Bijvoorbeeld iemand zei, misschien moeten ze wel solliciteren of moeten ze een filmpje maken voor waarom dat ze mee willen doen. En wat gaat de kinderburgemeester dan doen? Maar daar gaan we zeker mee verder. De burgemeester is volgens mij ook fanatiek erin en de raad wil het ook, dus dat gaat er zeker wel een keer van komen. We hebben vandaag wel een paar dingen gehoord die we daarin mee moeten nemen. Bijvoorbeeld dat het voor iedereen open moet zijn. Dus dat iedereen die het wil, dat die ook de gelegenheid moet krijgen om in te schrijven. Als het aan de kinderen zelf ligt, komt er een kinderraad in plaats van een kinderburgemeester. Ja, de kinderburgemeester is zeg maar 1 iemand. En als je als een school wint, dan is het lastig om 1 iemand te kiezen. Dus dan is een raad naar ons gevoel beter. Dank u wel.